Hallo jullie, is dit jullie eerste keer bij ons? Net niet zo. Mag niet bij mij voorbij lopen. Ik ga voor jullie een beetje like, proef van ons lekker worstje. Hello, how's it going? First time, yeah. Yeah. Please grab taste the beach. Oké, boerenworst. Oh, thank you. Boerenworst. Hallo, morgen. Boerenworst. Goed zelf. Jullie nog geproefd, die Filipino worstje, dat is buffel geweest. En daar is geen smaak van wild. Al ons vlees, geen smaak van wild, met ons vrouwen die dieren. Hij hangt zo, raak wat verder in de lien ontslaan. Dat is mooi, dat is lekker. Oké, jullie hebben die tweetjes aangeproefd. Hier is onze society worstje. Nee, dit is bosvark. Ja, bosvark. Gewoon even, niet snaakse varken. Ik zou nou krijgen, oké? Drie verschillende Duitse producten wat ons maak. Je kan hom ook hier bestel in 'n broodjie vir 'n werknemer. Okay, nou gaan ek vir julle iets gee om te proe. Ek garandeer vir julle dat julle in julle lewe nog nie iets so lekkers geproe het. Kom in. Can I give you gentlemen onions on the boerewors? Ek reg of is ek verkeerd?